Maar ja, forensische opsporing gaat nou onderzoek doen en om dingen niet te sluiten, zoals een misdrijf. Maar de familie sterkt te wensen en ja, dan houdt het voor u aan waarschijnlijk eerst op. Koningsdag wie de eerste keer dat ik mooi op paard vier. Als ik weer achter in de politieauto stap, is het simmer en laat de vrouw de weer heel oors bij. Omkeer de vlagen en reer de boesdoeken kleur uw provincie. Het is in dit decor dat ik op paard ben met Kagor en Marianne. Ik zag van binnenuit bij de politie, basisteam Snits. De werkdruk neemt toe en het respect neemt af. In een maatschappij die het wrakselt met grutte vraagstukken. Reinoud, Kagor en Marianne nemen mij mee. Zij werken dag en nacht in de grootste politieregio van Nederland, de Frieske Marne en Zuidwest-Friesland. Maar hield ik minder collega's. Wat gebeurt er in een dienst? Wanneer komen zij in actie? En hoe? We hebben het advies en bevel. Kagor is weekagent en Marianne is coördinator jeugd en gezin. Ik zei draai mooi in het rooster van de neetdiensten. In een tijd dat de boerenprotesten gremietiger worden en de gewone meldings wil teruggaan. Nou ja, gewoon. Kan je mij melden? Reanimatie, 1601 en 1601. Reanimatie. Oh. Die adrenaline he, van soms als naar een melding is, er gebeurt ineens heel vol, snel schakelen. En onder stresssituaties heel kalm kunnen blijven, daar ben ik wel goed in. Met een man in de douche en die beweegt net meer. Is koud en blauw. Onduidelijk hoe lang hij daar al leidt. Marianne woer als lietsvamke al bij de politie. Ja, eigenlijk al de basisschool al. Mijn omke zit bij de politie en het heeft me eigenlijk altijd wel geïnteresseerd. Dat was eigenlijk het enige doel wat ik hier. Mijn ouders hebben nog wel proberen om mijn beeld wat breder te maken, maar dat is eigenlijk net slagen. Waarom woest dat dan? Wat lutst die om bij het beeld van die omke bij de politie? Ja, gewoon het werk was al in mijmakers en het stukje, de combinatie tussen de actie en de zorg. Het me altijd wel lutsen. En mijn zoontje heeft het uniform. Hoe lang wordt het voordat we hier rennen binnen? De navigatie heeft dan op normale snelheid 16 minuten nog. Dus nou, dan hebben we nog wel 10 minuten onderwijs, denk ik. Het dat doel dan? Ja, het heeft altijd doel, denk ik. Want je weet niet welke eenheden er waar precies zitten. En degene die van hartveilig is, die burgers die oproepen worden, die vinden het toch altijd wel prettig dat de politie of de ambulance komt. Ja, al is dat 10 minuten later. Hoe vaker als het mijmakers, ja, hoe gewoner het wordt. Voor diezelf is maar om die werk te doen. De band die ik reanimeerd had, daar kan ik de gezichten al nog wel van herinneren. En wat hele zwier extreme ongevallen, die kan ik nog wel voor de geest halen, maar de gemiddelde reanimatie, ja, ik denk nee. Dat sluit wel oud en dan is het, tenminste voor mij, dat sluit ik dan wel oud. Dan hebben we het er na de tijd op het werk even over. En dan, ja, dan ga ik weer verder met het normale dagelijkse leven, zeg maar. We gaan stoppen met reanimatie. Ook het toets en belnutje. De man is overleden. Ja, is hij stoel? Ja. Oké. Ja. Ze treffen collega's die ik onderwijs wienen naar de reanimatie en praten kwart even bij. Geen vreemde omstandigheden verder. Hey, hoi hè? Hoi, werkzaam. Marianne is na jaren op een neethulp, nou ik coördinator jeugd en gezin. En wanneer hebben jullie haar voor het laatst gezien? Vanochtend. En toen was ze gewoon bij oma. Ja. En wat is juist dat er voor oren is in die tijd, in de maatschappij, in de gezin? Internet, social media, heeft echt een enorme impact. Als ik zie wat
wat wij vooral binnen de jeugdtak is maar binnen krijgen een probleem die online, zich online afspelen. Persgedrag, bedreigen, het rondsturen van foto's die in vertrouwen verstuurd binnen, waar misschien bepaalde lichaamsdelen bleerd binnen. En wat voor impact dat heeft en hoe snel dat soms dan echt compleet uit de hand kan rennen. Of heel erg opblaast wordt, waar toch het in het echt dan weer heel erg uit de hand rent. Heel bediek. Er is tijd om even de wiek in te gaan. In het wiekenbouw is krek een bijeenkomst van vrouwen. Ja. En spreken jullie thuis aan Nederlands? Of spreken jullie Ja, mijn kinderen spreken Nederlands. Ja. Ik hou dus de hele flat een beetje wat in de gaten. Ja. Als het goed gaat of Ja. niet. Nou, gaat het goed nu? Nou, er zijn ook strobbelingen geweest. Nou, die vrouw waar ik nou krijg maar ziet te praten, dat is de onderbuurvrouw van een man waar ik al 2 jaar mee bezig ben. En die had een stoplichte relatie met een vrouw. En ja, er is alcohol in het spel, huiselijk geweld, weet ik veel wat al. Ja, dat is best heel zwaargelijk. Maar ja, we kunnen net altijd voor hem wezen. En momenteel ben ze weer Uitenwander. Ja, zo'n vrouw die vertelt dan toch wel dingetjes. Ik denk van, dat is wel mooi om te jaren. Nou, de eerste dat VNN, dat is Verslavingszorg Noord-Nederland, dat die er al aan de doorwest is. Nou, daar ben ik heel blij mee, want dat had er nodig. Ze zoeken ik bij een markant buurtbewenner. Er is de jongste vast ketten door de politie op een demonstrant bij de boerenprotesten. Ja, het is momenteel een beetje druk. Ja, ik weet het. Marianne en Kagor worden erop ongesprutsen. Ja, het is allemaal, ja, dat is het ook. Ja, Nou, beschieterij en dan dingen meer. ja, nou ja, dat is het. Het is niet... Het is een man van ciswieses. Ik heb hem wel gesproken, dat is wat u niet wilt dat u geschiet, doe dat dus een ander wel. Nou? Ja. Als je nou blank bent of zwart, ieder mens heeft een hart. Dus recht op een waardig bestaan. Want de kleur van je huid, wat maakt die nu uit? Respect is waar het om gaat. De eerste keer dat Kagor een moerte wie op zijn allereerste werkdag als weekagent in Snits. Dus ja, mijn collega die staat in de gang nog en ik ging met hem de wijnkamer in. En dan staat hij daar met een vuurwapen van me. Nee. Dus ja. Dus hij zei van shit, deze hak ik. Ik zei van, oh, dus ja, ik dacht van, oh, wacht even. Nou, echt, ja, gelukkig stond ik vrij tegenbij en zei ik dat het gewoon een plastic ding was. Maar ja, van 3-4 meter afstand juist het net. Wie die doen testen? Of? Nee, hij zei van, nou ja, deze hak ik nog. Ik zei van, nou, die nemen we maar even mee. Nou, hij weet gewoon heel veel van de wiek. Dit was spelen in de week vaak. Dit soort Ja, nou ja, dit is echt een... nou ja, ik ben hier nog maar 2 hier, of nog niet eens. En hij weet alles. Die rijdt erachter. Het gaat om landbouwvoertuigen en andere personenauto's. En die rijden nu op de Hollandse mogelijk richting Holsbergen. Wiels de eerste trekkers richting politiebureau in Leeuwarden rieden, komt er in Snits een melding van een man die het in zijn eigen wente in een plas bloed leidt. De persoon is intussen verstoord? Ja, de collega's hier is die persoon inderdaad verstommen. En nou ja, ze binnen die wenning binnengegaan. Ik denk dat ze de door ingeramd had. En nou, dan treffen ze de hele wenning onder het bloed en de persoon zelf leidt erin. Leidt er middenin en nou ja, dan... En bij mij als politie mij natuurlijk net constateren dat hij hier overleden is, maar... Nou ja, als het een beetje helder night is, dan kun je het wel constateren, maar het moet wel vastgesteld worden door een arts. Ja. Nou, ik denk dat er wel genoeg binnen. Kagor treft de naasten en praat kwad met ze. Wat trof je hem aan? Nou ja, de collega's die we hier nog ter plaatse hier, via de raambezen naar binnen gaan en daar troffen ze meneer aan. De hele wenning zit onder het bloed en meneer lag zelf in en overleden.
Nou, toen wij kwamen, kreeg ik de beide melders die kwamen naar beneden. Die waren wel aardig ondaan, zeg maar. Maar ja, forensische opsporing gaat nou onderzoek doen en om dingen niet te sluiten, zoals een misdrijf. Maar de familie sterkte wensen en ja, dan houdt het voor u aan waarschijnlijk eerst op. Ja. Collega's die als eerste plaatsen binnen, die wachten hier, die handhaven de status quo van hoe het er nou bij leidt. Dan komt er een schouw, dus dan geef ik zeggen van ieder natuurlijk overlijden, maar in ieder geval iedere misdrijf pleegt of net. Dat bleek net het geval te zijn. En dan wordt het lichaam uiteindelijk vrijgekomen. En dan gaat de politie er verder, dan wordt het overdroegen aan de familie. En dan gaat de politie er daarna net zo vol mee mij te krijgen. Ook richting de A32, maar ik heb geen andere eenheden beschikbaar. Zou u mogelijk aanrijdend met uw melden kunnen bellen? Ja, dat kunnen wij. Geeft u het nummer maar. Ik, Kagor en Marianne zullen richting Lauwert. Daar is een melding dienen van een slingerende auto. En de politie daar krijgt het heel die drokker, maar boeren die het richting het politiebureau rieden. Oh, dat is een aardig stukje. Het is een aardig branden. Wij moeten hier maar wat blus tegen. Stier in de reek.